Welkom bij Afrotros. Live vanaf Paleis Soestdijk is dit de ontknoping van Wie is de Mol? Wie van de finalisten is de mol? Is het Daniel? Is het Jurre? Of is het Ranomi? Wie is de winnaar? En hoe heeft de mol de groep al die tijd voor de gek gehouden? Vanavond krijgen jullie eindelijk antwoord op die ene vraag. Wie is de mol? Music and dancing makes me an easy to work. En een hele goede avond allemaal, iedereen thuis en hier in Paleis Soestdijk. En natuurlijk ook aan de 7 afvallers van seizoen 23. Welkom allemaal. Jullie reis in Zuid-Afrika, die zit erop. We blikken vanavond terug op al jullie avonturen. En natuurlijk ook op de avonturen van de mol. En we kunnen gerust zeggen dat dit seizoen behoorlijk onvoorspelbaar was. Want je wist bijvoorbeeld nooit wanneer de volgende eliminatie kwam. Sarah, om met jou te beginnen, de eerste afvaller. Ja. Iedereen dacht dat jij na aflevering 1 vertrokken was. Ja. Maar jij kreeg een kans om weer terug te komen in aflevering 2. Ja. En dat zag er zo uit. Morgen kan je terug in het spel komen door geld uit de pot te spelen. Morgenochtend om 9 uur staat er een busje voor je klaar. Wat? Wat maak ik mee? De kandidaten gaan met een opdracht weer geld proberen te verdienen voor de pot. Aan jou de taak om van dat bedrag wat af te snoepen. Please. Ja, ik sta er met die haak in mijn hand. En ik dacht, het kan mij niet schelen. Ik trek heel die pot leeg. Want ik wil gewoon terug in het spel. Helaas, zelfs als jij 100% had gehaald, was het niet gelukt. Oh, wat erg. Ja, Sarah, wil jij nog iets tegen je medekandidaten zeggen die jij een elektrische schok hebt bezorgd? Nou ja, eigenlijk sorry. Want ik zei van, ik snap niet dat ze het hebben gered totdat ik de aflevering zag. En jullie helemaal kapot zag gaan van het rennen. Dus dat spijt me. Nee, ja, het is mijn eigen schuld uiteindelijk. Hè? Ik heb die test gewoon niet goed gemaakt. Nee, maar ik denk dat wel iedereen begrijpt dat je kost terug wilde komen. Ja, ik wilde die tweede keer die deur in mijn gezicht was echt heel zuur. Ja. Maar het is ook alweer een tijdje geleden, dus ik kan er alweer om lachen. Je hebt al een plekje gegeven, ja, heel goed. Ja. Vrouwtje, jij was de tweede die het veld moest ruimen. Hoe kijk jij terug op je avontuur? Ja, ik had er zo'n zin in. Het was natuurlijk iets, je kijkt daar maanden naar uit. En dan ga je die achtbaan in. En het is een soort oplopende spanning. En die achtbaan die gaat er naar beneden en die denkt ja! En dan ligt hij eruit. Ja, dus ik vond het ongelooflijk jammer. Ik ben er ook echt... Saar die heeft me met open armen opgewacht in het afval. Je hadden weer een afvallershotel. Dat was fantastisch. Ik ben er echt wel zuur van geweest, maar we hebben het toch heel gezellig gehad. Goed om te horen. Ja. De derde afvaller was de altijd vrolijke en misschien wel de vrolijkste afvaller ever, Sander. Jij dacht in aflevering 3 al voor 100% zeker te weten dat Soy de mol was. Waarom? Ja, nou, hij had alleen maar mollenstreken. Ik denk, op een gegeven moment toen hadden we natuurlijk in die staalfabriek. Toen verloor hij allebei zijn levens. Ik denk, en toen daarna hadden we die fotoopdracht. Nou, wat ze daarvan gemaakt hadden, van die fotoopdracht. Dan verdienden we €250. Precies genoeg om de koffie af te rekenen. Ja. Ik denk, hier klopt iets niet. Nee. Maar helaas was dat niet helemaal ik zat de ernaast. juiste koers.
En toen namen we afscheid van Aniek. Jij werd flink verdacht. Ik werd heel erg verdacht. Ja, maar je bleek oprecht een beetje onhandig te zijn. Ja, ik vond het zelf ook heel verdacht overkomen. Ja, gelukkig wel. Nee, ik dacht op een gegeven moment zelf, toen keek ik ook van... het lijkt wel of ik het ben, maar ik was het niet. Maar Maar de kijkers omarmden je volgens mij wel. Hoe waren de reacties? nou, niet iedereen. Nee, toen ik eruit was, toen keek ik op Twitter... en toen stond er, ben blij dat je eruit bent. Dus, En dan, gek genoeg, onthoud je dan die negatieve reacties het beste. Terwijl er heel veel enthousiaste reacties over waren. Ja, daar waren ook blij. Ja, toch? Ja, dat dacht ik al. Ja. Maar goed, jij kreeg in eerste instantie in aflevering 4 een groen scherm te zien. Ja. Dat werd uiteindelijk een rood scherm. Laten we even kijken. Kijk even naar Degenen die zojuist een groen scherm hebben gezien... die willen ongetwijfeld dat de terechte afvaller naar huis gaat. Pak deze. Kijk, dan pak ik die. Nee, jongens. Gewoon pakken, jongens. Dan zijn we eruit. Nee, maar dan zijn we eruit. Jongens, de mensen die meteen het grote geld pakken... die kunnen dus een rood scherm hebben gehad. En denken, dan hoef ik er niet uit. Dat denk ik. Is het de kandidaat met het rode scherm gelukt... om 1 van de 3 koffertjes met de hoogste bedragen te bemachtigen? Het antwoord is ja. Godverdomme. Consequentie daarvan is dat de kandidaat met de op 1 na slechtste testresultaten naar huis moet. Ik begin met Aniek, met €0 in de koffer. Dan wordt er wel een heel fout spelletje gespeeld. Nog steeds een beetje intens, Ja, ik vind het wel dit? zielig als ik het zie. Ja. Maar ja. Ik snap het. Ja. Kijk even naar rechts. Ja, en dan is het antwoord eigenlijk wel duidelijk. Jij was degene die eigenlijk dat rode scherm had. Laten we even kijken hoe jij dat met een pokerface in ontvangst nam. Jullie gaan zo om de beurt je scherm zien. Jullie lopen naar voren. Je toetst je naam in. Je drukt op enter. Ik vind dit dus heel knap, want jij komt heel koelbloedig over. Maar je loopt terug alsof het gewoon business as usual is. Hoe was het voor jou? Dit was echt doodgaan. Echt van binnen alles gebeurde. En ik had hier alleen maar respect voor de mol. Omdat ik dacht van, je moet gewoon constant liegen. En ik werd ineens in die positie gedrukt om dat spel zo hard te gaan spelen. En ik dacht echt, nou, hoe moet ik dit gaan doen? Ja, het was een hel van binnen. Ja. Maar uiteindelijk gebeurde het toch ineens. Dat ik ineens een hoog koffertje had. Nou, had jouw rode scherm je heel veel inzicht kunnen geven? Jij zat op Nabil. Toen kreeg jij een rood scherm. Dan kun je bedenken, goh, ik had een rood scherm, misschien moet ik even switchen. En dan vul je bij de volgende test toch weer Nabil in. Ja, nou dat bleek achteraf ook niet zo heel handig, nee. Maar ik dacht, volgens mij zit iedereen op Nabil, dacht ik daarna. Volgens mij zit iedereen op Nabil, maar heb ik gewoon de test het slechtst gemaakt. Ja. Maar dat was niet zo. Dus ik ben uiteindelijk toch, ik dacht, misschien heb ik toch een paar vragen verkeerd op Nabil ingevuld. Maar ik weet zeker dat Nabil de mol is, dus ik blijf gewoon op Nabil. Ja, nou, heel dom, ja. Nou, ik zal nog even wat statistieken geven, want dat is misschien toch wel interessant voor de mensen die het allemaal bijhouden met pen en papier. Namelijk, het had niet zo heel veel gescheeld bij deze executie of Nabil. Jij was degene geweest die het spel had moeten verlaten met een koffertje met €2500 erin. Want Aniek en jij hadden allebei 7 antwoorden goed. Maar Aniek had net iets langzamer. Wat erg om te horen. Ja, ik vind dit zijn de mededelingen die het hardst aankomen vandaag. Ja. We kunnen niks meer aan doen, helaas. Nee. Maar het is toch even voor de administratie. Dan weet je hoe nou alles komt met die uitkomsten van die testen. Jeetje, joh. Goed, Nabil, 2 afleveringen later is het dan uiteindelijk toch jouw beurt om te vertrekken. Dat gaat ook op een unieke wijze. Jij koopt een kist met daarin je eigen eliminatiestoel. En jij zegt dan, dit is mijn meest domme fout ever. Kijk je er nog steeds zo tegenaan? Ja, absoluut. Het is alsof je op de kermis een schep wint om je eigen graf te graven. en dan, om het nog erger te maken, geef ik dan ook nog eens een joker aan Anomi. Ja, dat is... En dat is alsof iemand dan op je graf pist. Dat is echt... Dat je denkt, waarom?
Andersom. Ja, en die kan dan ook nog later de mol blijken te zijn. Precies. Dat is, what have you done? Was allemaal hoogmoed. Ik dacht, ik weet wie de mol is, dus ik heb het niet nodig. Kom wel Ja. goed. Nou, ik vond het wel een prachtig afscheid in die grot. Je was wel in je eentje op dat moment, maar het was wel een heel intens moment. Ook voor mij, om je zo alleen te zien gaan. Ja. Anke, jij vertrok naar een analoge test in een doolhof. Jij hebt, dat vind ik wel grappig, een bondje met Daniel op dat moment. Jullie vullen compleet verschillende antwoorden in. Hoe werkt dat bondje dan? Ja. Nou, wij zaten beide op een ander spoor. Dus het was ook wel heel erg onze strategie van laten we nou ook beide een andere weg kiezen. En als één van ons eruit gaat, dan weten we eigenlijk hoe het zit. Heb je heel veel informatie. Ja. Dus ja, dat was zijn voordeel. Dus je weet, ja, in dit geval wel. Je wist In dit dus dat geval het een soort Russische roulette was. Ook voor jou heb ik een interessante statistiek. Want, Anke, het scheelde niet veel of jij had het gewoon tot aflevering 9 kunnen schoppen. Oh, nee. Ja. Want jij en Soy hadden in het doolhof allebei 3 goede antwoorden ingevuld. Maar hij had 2 jokers. Oh, nee. En jij had er 1. Sorry. Maar goed, maar die ene had je wel weer van hem gekregen. Ja, Dus ja, maar die andere had ik eigenlijk ook recht op. nou, misschien valt er nog wat te regelen na de uitzending, maar we kunnen het helaas niet meer helemaal terugkrijgen. Jeetje. Maar zo zie je maar weer, sorry, ik vind dus dat jij dat spel fantastisch hebt gespeeld. Want je ziet maar weer, zolang je die test niet als allerslechtste maakt, kun je het heel ver schoppen in Wie is de Mol. En dat heb jij maar mooi gedaan. Mag ik even een applausje? Ja. Na het vertrek van Soy zijn de 3 finalisten van Wie is de Mol seizoen 23 bekend. 1 miljoen spelers doen mee in de app en de verdenkingen zijn alle kanten opgegaan. Na de eerste afleveringen dachten jullie thuis dat Soy of Aniek de mol zou zijn. Na aflevering 5 stond Jurre ineens bovenaan. En nu denkt 25% dat Ranomi de mol is. 30% dat Daniel de mol is. En 45% dat Jurre de mol is. Ja. Eén ding is zeker, ze wilden alle 3 de mol zijn. Ik wil zeker de mol zijn. Ik zou wel een hele goede mol zijn. Ja, ik wil de mol zijn. Ik denk dat ik ontzettend betrouwbaar ben. Niet alleen door mijn werk, maar ook hoe ik overkom. Sowieso journalisten die de mol zijn, altijd goed. Ik denk dat ik goed ben in liefdevol de leiding pakken. En dat mensen me veel dingen gunnen. En een levenslang ding van mij is dat ik overal mee wegkom. En dat vinden mijn vrienden heel irritant. Maar ik heb gewoon ontzettend veel liefde in mij. Als topsporter ben ik denk ik wel heel erg gedreven, maar ik ben ook heel lief. Ja, ik denk dat mensen mij niet verdenken, maar ik kan heel goed meedenken en meegaan in spelletjes, in het spel en mensen op een verkeerd been zetten. Ik denk dat ik juist als mol super fanatiek zou zijn. En mensen echt laat denken dat ik echt wil winnen en voor de pot wil gaan. Maar tegelijkertijd de hele tijd loopt te naaien. Ik kan lullen als brugman, ook nog eens. En ik kan ook, denk ik, best wel goed liegen. Ik merk ook wel dat mensen graag bij me willen zijn. En dat ze eigenlijk zo'n veilig gevoel bij me kunnen hebben dat ik dat dus ook heel erg kan misbruiken. Ik kan heel goed liegen of een leugentje om best veel. Ik kan ook heel goed woorden verdraaien. Als ik een mol zou zijn, zou ik heel fanatiek zijn. En ook best wel laten zien dat ik voor geld kan ik ook echt best wel nijdig kan worden als we dingen niet goed doen. Maar dat kan ik ook oprecht zijn. Ik kan me oprecht, als we niet alle pijlen ergens in krijgen of alle ballen ergens, dat soort dingen of zo, kan ik ook echt boos worden. Ik denk, hoezo dan niet? Of hoezo snappen we deze puzzel niet, zeg maar? Een mol moet nonchalant kunnen zijn. Moet doortastend zijn. Natuurlijk moet hij kunnen liegen, maar misschien beter nog kunnen schakelen en in het moment gewoon spontaan reageren. Ik beschik wel over die kwaliteiten waarvan ik denk dat de mol dat nodig heeft. Ik denk dat het in de sterren staat dat dit moet gebeuren. En dat ik al mijn hele leven hier stiekem mee bezig ben geweest. En dat nu eindelijk het moment is dat ik kan floreren. Het lijkt me super gaaf om de mol te zijn. Het lijkt me super interessant om het spel te kunnen beïnvloeden. En ik denk dat ik ook een hele goede mol ben.
Ik ben inmiddels buiten en dat kan maar één ding betekenen. Dat het tijd is om de finalisten hierheen te halen. Mag ik een applaus voor Ranomi, Jurre en Daniel. Finalisten van Wie is de Mol? Welkom op Paleis Soestdijk. Welkom bij de ontknoping van jullie avontuur. Het antwoord op die ene vraag. Wie is de Mol? Negen maanden geleden stonden jullie in een loods in Amsterdam. Voor het eerst tezamen. En daar kregen jullie een telefoontje van oud-mol Everol. 2 van jullie kregen te horen dat jullie kandidaat zouden zijn in dit spel. En 1 van jullie hoorde dat hij de mol was. En nu is het ook voor jullie het moment aangebroken dat duidelijk wordt wie al die tijd een pokerface had. Dat moment is nu. Het is zover. Mag ik alstublieft wat stilte? Dank u. Ranomi, ik begin bij jou. Niemand zal verbaasd zijn dat jij in de finale staat van Wie is de Mol. Jij bent een oud topsporter. Jij weet hoe je moet presteren onder druk. Jij weet hoe je af en toe enkel en alleen op jezelf kunt vertrouwen. En hoe het is om een duidelijk doel voor ogen te hebben. Te winnen. Vanaf het moment dat duidelijk werd dat jij kandidaat was in Wie is de Mol, konden eigenlijk alle anderen wel inpakken. Want dat is toch de reden waarom je hier staat, jouw winnaarsmentaliteit? Of ben jij de mol? Want op cruciale momenten hield jij je op de achtergrond en liet je belangrijke beslissingen over aan de groep. Deed je dat expres, omdat je wist dat dat de pot veel geld zou kosten. Ranomi, jij bent ervan overtuigd dat Daniel de mol is. En daarin sta je niet alleen. En misschien heb je zelfs wel gelijk. Want Ranomi, jij bent niet de mol. En dat betekent maar één ding. Jurre, Daniel, één van jullie 2 is de mol. Jurre, jij had je voorgenomen om met al je medekandidaten vrienden te worden. Om zo alle eliminaties te overleven. Je hoopte informatie van ze te kunnen krijgen. En met al die kennis de mol te achterhalen. En dus werd je vrienden met je medekandidaten. Je zette je in voor de groep. Wilde de pot spekken. Je was fanatiek. Maar naarmate het spel vorderde en jij verder kwam, begon jouw eigen belang te tellen. Een kans op een joker woog niet meer op tegen het groepsbelang. Jij koos dus vaker voor de joker en niet voor de groep. Wilde jij kosten wat het kost winnen? Of ben jij de mol? Ook jij wijst naar Daniel als mol. Daniel, de
kandidaat die zo ijverig was dat hij altijd als eerste zijn plek opeiste in het spel. Die ogenschijnlijk fanatieker was dan de rest. Maar Daniel, hoeveel pakkenbonnen had je nou eigenlijk bij je toen werd uitgeschakeld in dat doolhof? Door die tegenstander. En aan wie lag het? Dat na een moeizame klimtocht met een houten bad-eend een envelop met een vraagteken werd geopend. En er €3000 niet in de pot kwam. Lag dat aan de man die bad-eend omhoog duwde? Of lag dat aan de man die prinsheerlijk op eenzame hoogte een vlucht maakte boven de vallei en wist dat hij die vlucht alleen maar een klein beetje hoefde te rekken? Daniel, was jij wel zo fanatiek? En is dat de reden dat Ranomi en Jurre jou op het spoor zijn gekomen? Daniel, Wie is de Mol is echt iets voor jou. Jij bent een journalist. Jij weet hoe je met gedegen onderzoek de waarheid boven tafel kunt krijgen. Een vaardigheid waar je veel aan hebt in dit spel. Maar sta je nou hier vanwege die vaardigheid? Of omdat je niet te vertrouwen bent? Omdat jij de Mol bent. Jij wijst Jurre aan als Mol. Maar niemand anders heeft Jurre bovenaan zijn verdachte lijstje staan. Ben jij degene die alle feiten op een rijtje heeft? Heb jij Jurre's pokerface doorzien? Jurre en Daniel, er is verwarring, er is twijfel. Niet alleen bij de kijkers thuis, maar ook hier bij Paleis Soestdijk. De meningen zijn verdeeld. Maar één van jullie weet precies hoe het zit. En dat is de man die 9 maanden geleden een telefoontje kreeg van Everon en hoorde dat hij de Mol was. Wie kreeg die rol? Wie is de Mol? Hallo? Wie is de Mol? Fuck it. Bekijk het maar. Ik ga deze opdracht niet goed doen. Aniek, is die op tijd uit de doolhof gekomen? Dan was of een rondje of klein. Het was geen rondje bij die vraag. Nee, het was geen rondje. Daniel is game over. Ik ben game over. Dan rent hij terug met die tag en wordt hij geraakt. Goedemorgen, Jurre. Je spreekt met de Mol. Als Jurre de Mol is het natuurlijk geniaal dat hij een afspraakje had met zichzelf. Maar ik denk eigenlijk dat hij iemand anders heeft gezien. Yes! Fok dat geld. Nou, Jurre gaat weer voor de jokers. Is dit Daniel? Waarom gaat hij nou voor 1? En jullie gingen al gelijk zelf voor de jokers. Hier zit niks in. Hier zit niks in. Hier zit ook niks in. Dit meen je niet. En daar? Oh, hier zit het in. Oh, echt? Dus ik ga laten liggen. Ja hoor, daar zit geld in. Ja. Ik hoef geen geld, ik wil jokers. Ga maar voor het geld. Ja. Maar ik wil niet voor het geld, ik wil een joker. Kort. Nee, lang, sorry. Klein. Klein. Het is ook niet goed. Wie heeft mij dit geflikt? Of Jurre of Daniel? Daniel, waar? Waar? Ik heb geen idee, ik heb geen idee. We krijgen allemaal mensen binnen en we hebben geen idee waar ze heen moeten. Op zich is dat precies jullie taak. Blijf dan weg, want die verdient moet aan. Ga naar rechts. Ja, ik ben dus nu af. Nu is al dat geld weg. Ja, dat is toch wel de €450 waar ik keihard voor gewerkt heb. Want ja, Daniel die had precies niks. Wil je kan je niet meezingen misschien? Want... Daniel ging zo snel aan de slag dat ik helemaal verwacht daar stond van... hé, wat gebeurt hier nou? Hij kan supergoed zingen. Dat het misging met Jurre blijf ik best wel een beetje gek vinden eigenlijk. Zojuist heb ik het stokje overgedragen aan de nieuwe Mol.
Hallo. Jurre. Hallo. Daniel, ik mag jou nu vertellen welke rol jij hebt. Mijn hart. Ja. Kandidaat of mol. Ben je er klaar voor? Jij bent Ik ben de mol. Hoe voelt het? Ja, het is fantastisch. En dat betekent automatisch dat de winnaar van dit seizoen, Daniel! Goed. Terwijl hier de felicitaties worden gegeven, kan ik maar één ding zeggen. We hebben heel veel molacties te bespreken. Dus wij gaan snel naar binnen om dat allemaal met elkaar te bespreken. En we beginnen met het moment dat Jurre ten overstaan van iedereen te horen kreeg dat hij de mol was. Kijk maar. Hallo? Hallo. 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 Jurre. Voordat het spel begint zou je nog een telefoontje krijgen met de mededeling welke rol je hebt. Kandidaat of mol. Mijn hart. Ja. Dit is dat telefoontje. Ranomi, vrouwtje, Daniel. Jij bent kandidaat, kandidaat, kandidaat. Jurre, luister heel goed naar mij. Ja, ik luister heel goed. En zorg ervoor dat niemand iets aan je ziet. Want ik mag jou nu vertellen welke rol jij hebt. Ben je er klaar voor? Ja, ik ben er klaar voor. Jij bent de mol. Jezus. Ik sta zo te trillen. Ik kan niet meer. Wat was dit voor een soort... Dit vind ik Wat heel... is dit dan, joh? Ja, maar dit is het moment waarin alles wordt bepaald. Nee, dit was heel... Dit kan ik echt niet serieus nemen. Lekker man. Hey. Papa. Papa. Wil je knuffelen? Kom je. Ik heb het nodig. Hoe voel jij je? Nou, ik ben wel echt heel blij dat we even dit moment hebben. Ja, hè? Gefeliciteerd, man. Dankjewel, ik kan het niet geloven. Ik zit in een soort van hele lijpe conspiracy of zo. Nou, je bent het echt. Ja, maar snap je dat ik niemand durf te vertrouwen? Zelfs jou niet. Nou, we're family, man. Heb je vragen voor mij? Want daarvoor zit ik hier. Ja. Voelde je je altijd 100% kandidaat? Zeg maar in het spel, was dat wat je gewoon heel erg... Nee, want 's ochtends als ik opstond, wist ik dat ik de boel ging belazeren. Dat weet jij straks ook. Jij gaat ervoor zorgen dat er gewoon heel weinig geld in de pot komt. Ja. Dat moet jij doen. Dus je moet altijd aanstaan. En kijk ook gewoon wat er gebeurt. Laat het allemaal over je heen komen. Alles gaat anders zijn. Dus laat het over je heen komen. Ja, want dan krijg je wel paniek, denk ik. Als je iets hebt bedacht. Als je te veel gaat denken, ja. Ga gewoon elke keer in het moment staan. Ja. En schaken. Dan zit je goed. Ja. Weet ik zeker. Dankjewel. En hier zijn de finalisten van Wie is de Mol 2023. De Mol, Jurre Geluk, winnaar Daniel van Laan en Ranomi. Ga lekker zitten. Zo. Nou, Jurre, je zit. Intussen heeft heel Nederland kunnen zien hoe dat telefoontje is gegaan naar jou. En ook hoe het gesprek wat jij daarna had met Everon verliep. Ja. Vertel even, hoe kijk jij terug op dat moment? Dat jij dus te horen krijgt en overstaan van iedereen dat je de mol bent.
Nou, als ik terugkijk op dat moment, ben ik heel blij dat dat zo is gegaan. Want ik had nu 1 milliseconde om dat eigenlijk voor te bereiden. Of eigenlijk geen tijd om hoe ik moest reageren in dat Je had er niet moment. over na kunnen denken. Nee, ja, en dat is denk ik zo mijn redding geweest. Want als ik dit van tevoren had geweten dat ik dat zo moest doen daar op dat moment... dat was finaal misgegaan. Maar ik keek ook alleen maar om me heen dat ik dacht... dit kan niet zo zijn. Ik zie een acteur, ik zie actrices. Hoe kunnen ze mij nou deze rol geven? Ja. Ik snapte het niet. Ja, het gebeurde. Kon je het überhaupt wel geloven, ook toen je met Everon gesproken had? Nou, toen wel. Ja. Ja, toen had ik echt zoiets van... ik denk dat ik dit maar even moet aannemen van mijn papa. Ja. Ja. Je papa, zo zie je hem ook wel intussen. Jazeker, ja echt. Jullie stonden erbij en keken ernaar, zal ik maar zeggen. Er werd ontzettend hard gelachen om die ontzettende diepe zucht van Jurre. Hoezo werd er eigenlijk zo gelachen? Ik vond het met terugwerkende kracht, dacht ik bij mezelf... jeetje, dit is ook best wel verdacht eigenlijk. Ja. Aniek. Ja, ik vond het ook heel verdacht. Ik zei Ja. tegen hem, ik zei, jij bent het. Ja, maar wat heb je met die kennis Maar gedaan? dat heb jij wel 40 keer gezegd. Ja, heb ik heel zo, en daarna is dat weggegaan bij mij. Toen zat ik op Ranomi. Jij moet toch iets wat meer doen met die eerste... Ja, met mijn eerste impuls. Ja, dat is echt wel Ja, goed, dank je. denk ik. Maar ook jij moest heel erg lachen, Sarah. Wat dacht je toen je Jurre zo zag? Ik dacht, nee, dit is er zo overheen, dit zal wel niet. Nou, toen lag ik er als eerste uit. Wat had jij... want jij had het telefoontje van Everon gehad. Je kreeg vanaf dat moment 2 weken om je voor te bereiden. Hoe ging dat? Nou, Everon die had dus wel heel lief ook tegen mij gezegd van... je moet eigenlijk met een heel open blik moet je erin gaan. En alles wat je alleen maar leert en voorbereidt... dat kan ook alleen maar ballast zijn. Dus hij zei van, ja, je moet gewoon open erin gaan... zodat je een beetje kan schaken. En ik dacht ook wel van, nou, weet je, alle scenario's... die ga ik goed in mijn hoofd leren. Dus bij iedere opdracht dat ik dacht... nou, als we links gaan, dan kan ik dat en dat doen. En als we rechts gaan, dan doe ik dat en dat. Maar verder dacht ik ook van, ja... ik moet het ook maar een beetje op me af laten komen... omdat ik ook gewoon dat kandidaatschap wil kunnen ademen. Ja. Nou goed, laten we eens eventjes kijken naar hoe dat dan ging. Want het was voor ons natuurlijk in eerste instantie ook best wel een risico... om jou op deze manier te confronteren met jouw molschap. Maar dat is alleen maar heel goed gegaan. Dat bleek ook meteen bij de allereerste opdracht die we hadden in Zuid-Afrika. Jullie werden geblinddoekt, in duo's opgesloten in een kist. En de mol is na zijn vuurdoop in Nederland helemaal in zijn element. Ja, de allereerste opdracht van dit seizoen. En dus ook mijn eerste opdracht als de mol. Hallo? Hello, please come to the box. Wij waren met z'n allen opgedeeld in duo's. En in die duo's zaten we in kisten. Daar kwamen vragen voorbij en als we die dan goed zouden beantwoorden... konden we ontsnappen uit de kist en Rick ontmoeten. Maar dat wilde ik natuurlijk absoluut niet. Op hoeveel vierkante meter wonen jullie bij elkaar opgeteld? Ja, maar jongens, wacht, mag ik even inbreken? Sommige vragen zijn echt gigantisch moeilijk. Daar gaan we nooit uitkomen. Dus die en Battery Park is die. Ja, dus het is gewoon dit. City Hall, Battery Park, Greenpoint. We doen dit. Ja? Toen Sarah en ik erachter kwamen waar we dachten dat Rick zou zijn... toen zag ik echt mijn kans om gewoon zo snel mogelijk te vertrekken. VOC Vegetable Garden, can you bring us? Yes, you know it. Thank you! En daardoor onbereikbaar te zijn voor de andere duo's. Weet iemand al zijn locatie? Wij staan in Battery Park. Ranomi en Nabil en Soy en Aniek, dus 2 duo's, komen niet uit de kist. Dat is natuurlijk heel vervelend voor jullie, maar perfect voor mij. Want het scheelt echt heel veel geld. Dat betekent €500 in de pot. We staan wel goed. We hadden €4000 kunnen verdienen en wat halen wij binnen? €500. Dus echt een perfect begin voor mij. Ja, het is het perfecte begin van een mol, maar ook van een fanatieke kandidaat. Sarah, hoe kijk jij hierop terug? Nou ja,
ik dacht gewoon, we zijn echt goed bezig. We zijn een goed duo. Ja. We komen heel snel uit die kist. En ik was ook voor laten we gaan. Ja. Dus ik dacht dat we dat misschien samen hadden besloten. Maar als ik dit nu terugkijk, zat hier gewoon altijd gewoon een dubbele agenda. Ja. En dan voel je je nu wel een idioot. Maar Jurre, even, was dit ook de gedroomde uitkomst voor jou van deze opdracht? Nee, want ik had eigenlijk in eerste instantie... Ik dacht, mijn beste scenario is niet uit de kist komen. En ik ben ook helemaal niet goed in escape rooms. En ik dacht, nou, dus dat zit helemaal snor. Het was wel aan jou toevertrouwd. Ja, ik dacht, daar hoef ik geen moeite voor te doen. En wij zaten in die bus met die zakken over ons hoofd. Nou, en jij was zo bang. Vreselijk. Dus ik dacht, we gaan dat lekker voeden. En dan komt er helemaal niks meer van die opdracht. En toen zaten wij in die kist. Nou, jij ging gewoon op een soort van beast mode. Het licht ging aan, jij pakte die sleutel. Ja. En toen dacht ik van, we moeten even schakelen. En toen dacht ik van, nou, laten we dan als eerste uit de kist gaan. Want dan hebben we in ieder geval invloed op de rest. Ja. Nee, in het stadhuis van Kaapstad wachten kandidaten een oorstrelende opdracht. Ja. Ik wil dat jullie opsplitsen in 2 groepen van 5. 1 groep met een muzikaal oor. En de andere groep is in staat om helemaal op te gaan in muziek. Met de opdracht met het koor wilde ik eigenlijk heel graag in de groep opgaan in de muziek. Waar ga jij? Ik ga muzikaal oor. 1. Ik ga ook muzikaal oor. 2. Precies. Jij zei opgaan in de muziek. Dat ik dat moest doen? Ja. Ik hoefde er heel weinig voor te doen, want jullie plaatsten me al heel snel in die groep. Jullie gaan zo een optreden verzorgen met in elk geval deze leden van het koor. Zorg dat je niet uit de toon valt. Ja, dus ik heb eigenlijk maar 1 taak. En dat is wel opvallen. Lekker uit de toon vallen. Dit is moeilijk. Dit vond ik wel een moeilijke. Omdat jullie wisten dat ik een musicalopleiding heb gedaan. En ik dus eigenlijk geloofwaardig uit de toon moest vallen. Dus thuis heb ik dat nummer ontzettend vaak gerepeteerd. Maar eigenlijk om de momenten te zoeken waarop ik dus, geloofwaardig de mist in kon gaan. En toen was ik eindelijk aan de beurt en toen dacht ik... Oké, Jur, goed focussen, goed je best doen, neus in de wind... heel erg opvallend, niet opvallend uit de toon vallen... en gewoon hopen dat je eruit wordt gepikt. Ja, en toen werd ik uitgepikt. En echt, ik snapte er helemaal niks van. Nou, dat konden jullie wel aan mijn gezicht zien. Maar stiekem was ik natuurlijk zo blij. Wat ik niet wist, is hoeveel geld jullie mij hadden toebedeeld. Jurre heeft een opleiding daarvoor gedaan. Ja. 750 Hij kan voor wel Jurre. zingen. Iedereen mee eens? Ja, helemaal ja. Yes. Dit is een winnend moment. Ik hoopte natuurlijk een hoog bedrag, want die musicalopleiding. En het was echt de jackpot. €750 uit de pot. Ja, erg opvallend, niet opvallend uit de toon vallen. Dat is wel een enorm dubbelspel wat je aan het spelen bent dan. Hè? Hoe was dat? Ja, dat themaatje kwam wel vaker terug. Dus niet opvallend, ja. Nou, ik vond dit ook wel een hele moeilijke. Maar ik wilde wel met gestrekt been erin. En gewoon in ieder geval proberen om voor mijn perfecte scenario te gaan. Maar ja, inderdaad, van hoe ga je opvallend vals zingen... terwijl iedereen weet dat ik die musicalopleiding heb gedaan. We hebben nu wel gehoord dat het echt inderdaad niet om aan te horen was. Wat je weet. Ja, maar dit was natuurlijk ook zo'n... op beeld hoor je mijn microfoon en dan hoor je dat ik dat heel erg... Dus als kijker thuis zie je dat heel erg. Maar jullie zaten natuurlijk een paar rijen verder... en ik dacht, ik doe gewoon alsof... Maar dit heb je echt berengoed gespeeld. Want jij was al in dat busje helemaal terug. Was je nog steeds ziek ervan dat hij eruit gaat? Jij was er echt ziek van. Dus ik denk, dat kan hem niet zijn. Ja. Ik denk, Jurre is het sowieso niet. Dat was het moment dat ik jou van mijn lijstje afhaalde. En was er niet het moment ook dat je dacht... hoe is het toch mogelijk dat Jurre er wel uitgepakt wordt... en Anke bijvoorbeeld niet? Maar ja, dat kon dan ook een tactiek zijn. Of dat was ineens heel toevallig. Ja. Ja.
Nou ja, of Anke zong toch beter dan we allemaal... Precies. Dat is zelf Ja, sowieso. Dat is musical. Na de show dan ben ik beschikbaar voor een kleine optreden. Nou goed, bij de volgende opdracht gaan de kandidaten in de ochtend met 2 busjes naar de volgende opdracht. Alleen rijden ze allebei naar een andere plek. How are you, brother? Ik wist dat het busje waar ik in zou stappen naar Rick zou gaan. En daar zouden we dan een opdracht doen waarbij we 6 muurschilderingen moesten namaken. En als jullie nou echt goed hadden gekeken, dan hadden jullie ook kunnen weten dat de mol daar zou opereren. Er staat hier ook een letterbak. Want de letters M-O-L stonden echt pontificaal voor mij. Kijk, dit is dus de aap. Zo, en de man met het hoedje. Check. Het lukte mij om de almachtige plek te krijgen van het maken van de foto's. Juist, dat is hem. Die plek is natuurlijk fantastisch. Want dan kan je met allemaal dingen rommelen. Met het kader, die liggend of staand maken. Waarom waren de meeste foto's, want ik zie nu ook deze, die is zo... maar wij kregen heel veel foto's de andere Heel kant veel op de andere gestuurd. kant op, waardoor we de hele dag dat we zo moesten kijken. Maar jullie kwamen echt met de meest vreemde ideeën van voorwerpen. Yes! We hebben de postbok, de eerste foto! Ik heb hier haar. Als we nou die snavel van die vis gebruiken... Gaan we nu oprecht voor een vis? We moeten een vogel uitbeelden. Dit is een baard. Ja, top. Dit moet die zwarte egel voorstellen. Hier heb ik een olifant. Ik dacht echt, waar slaat dit op? Ik heb meteen die olifant te pakken. Ja, er waren in die hele hal echt wel betere voorwerpen te vinden. Maar goed plan. Maar waarom heeft hij de foto meegenomen? Dat is de allerlaatste foto. Dus ik dacht, ik hou hem even bij me. Dat kan niemand hem zien. Uiteindelijk eindigden we met een bedrag van €250. Luister dan, we hebben echt goed gedaan, jongens. En zij hebben het verkeerd gedaan. We hadden 1 foto goed. Wat ik eigenlijk nog best wel knap vond. Geen €3000, maar 250. Ja, echt een chille ochtend. Het plezier straalde er echt vanaf. Zo mooi om dit allemaal weer terug te zien, Nabil. Omdat jij zegt, we hebben het echt goed gedaan, jongens. Ja, en ik zat er best wel naast. Nou ja, goed, vrouwtje, ook aan jullie kant ging wel het een en ander mis. Dat kunnen we ook wel... Ja, het was heel rommelig. Het was een hele rommelige dag. We waren allemaal... wij zaten ook de hele tijd... Nee, dit moeten we wel en nee, dit Maar we moeten moeten we even niet. duidelijk zeggen, we hebben de helft van de wijk niet gezien, hè? Nee. Dat het even duidelijk is. En Daniel, denk je dat de opdracht beter was gegaan als Soy wat minder, ja, hoe zal ik zeggen, abstract naar de foto's had gekeken? Jur had een hele goede hulpmol in hem. Dus was erg vervelend. Want ik zag de hele tijd van dit is het niet, dit is het niet. En je ziet me ook duidelijk geërgerd erachter staan. Oh, weer een verkeerde foto. En uiteindelijk zag ik er eentje die klopte met die duif. Maar ik vond het al sowieso al heel raar dat die dingen waren gedraaid. Dat was gewoon natuurlijk voor iemand die een beetje wat van Instagram al weet. Vind ik dat gewoon heel raar. De mol gedijt bij chaos. Laten we dat sowieso vaststellen bij deze. Ja, omdat het Afrikaans vaak lijkt op het Nederlands en soms toch ook weer niet, is het bij uitstek geschikt voor een woordenquiz. Vorm duo's. Zoek een partner die een meester in misleiding is. Na de opdracht in de duinen moesten we van Rick duo's maken. En dat moest met iemand die een meester was in misleiden. En ik wist waarom dat belangrijk was. Want dat was voor jullie om jokers te verdienen en voor mij om geen geld in de pot te krijgen. Ik geef jullie zometeen een Afrikaans woord. Elk duo moet een mogelijke betekenis bedenken die de andere duo's kan misleiden. Van tevoren had ik al een lijst met definities bedacht van de Afrikaanse woorden, waarvan Rick tijdens de opdracht de betekenis wilde weten. Glans, gans. Zuurstof, diffies. Blairkas. Windpompsherry. Nou, ik had de volgende dingen bedacht. Namelijk voor glansgans een model. Zuurstofdiffies, dat zijn natuurlijk sigaretten. Blairkas, een kinderdagverblijf. En een windpompsherry, dacht ik, een natte scheet. Maar met Aniek aan mijn zij had ik eigenlijk deze hele lijst helemaal niet nodig. Want die wist natuurlijk nog veel leukere, briljantere woorden. Anke en Nabil. Een straatprostituee. Ja. Het is bedacht door Jur en Aniek. Nee joh, echt. Hoe komen jullie erop?
Sherry, dacht ik, schatje. Benzinepomp en buiten in de wind. Ja, samen hebben we dus 10 keer een duo om de tuin geleid. €500 uit de pot. En Aniek, jij was natuurlijk super blij met je joker. Ja. En die gun ik je ook echt. Want je bent echt de meester in misleiden. Ja, groot creatief talent in het bedenken van dit soort definities. En dan ongemerkt de mol helpen. Ja. Ja, was echt top. Ja, later zei iemand van, als je nou de mol bent... dan wil je bij iemand die iets goed kan met woorden. En toen dacht ik, Dus dan heb ik heel erg meegewerkt aan... Ja, je hebt echt heel goed gedaan. De mol is er ook nog steeds heel blij mee. Maar ik wil jou ook niet uitvlakken, Jurre. Want er gebeurt wel iets heel bijzonders bij de opdracht daarvoor. Als ik jullie al de opdracht geef om duo's te vormen... Ja. Weet je, jij weet dat je Aniek wil hebben. En je pijlsnel... ik weet niet dat zag ik ook. Ja, ik zag je het dacht, wat is vingertje? dat voor iets? Ja. Pakt hij, heel enthousiast. Dat is best wel moeilijk om als mol zeg maar iets teweeg te brengen... of zonder dat de rest het door heeft. Ja, nou ja, en ook omdat die kiesmomenten, noem ik dat dan... daar ligt altijd best wel een vergrootglas op. En ik wist eigenlijk met deze opdracht dat ik dacht... ik moet Aniek hebben, dus ik pakte jou ook gelijk. En jij zei, oh ja, leuk, Ja, laten we samen ik gaan. vond het heel aardig. Maar eigenlijk had ik mezelf voorgenomen... om met die kiesmomenten altijd een stapje terug te doen. Want ja, het kwartje valt de ene kant op of de andere kant. En vaak eigenlijk hoefde ik niks te doen en viel die eigenlijk al wel goed. Dus door dan mezelf een beetje op de achtergrond te houden... en als die dan toch de verkeerde kant op viel... dan kon ik altijd nog moeite doen. Dus Ik vond het heel leuk, want vaak wilden de mensen niet met mij. En nu denk ik, compliment. Ja. Het is ook een compliment, zo zou ik het ook gewoon opvatten. Ja, absoluut. Na de volgende opdracht is het niet alleen de mol die een geheim met zich meedraagt. Welkom in de haven van Kaapstad. Dit was ooit een ijsbreker, nu een opleidingsschip. Het is ook de plek waar jullie op zoek gaan naar een codewoord. Als dat lukt binnen 30 minuten, kunnen jullie €2000 verdienen voor de pot. Maar dit was niet het hele verhaal. Ik wist namelijk dat aan het eind van de opdracht nog een twist zou komen. Waarbij 1 groepje mocht kiezen tussen of €2000 of 3 jokers. Ja, en ik wilde natuurlijk heel graag bij dit ene groepje horen. Hospital. Check. Yes. Hier, gymnasium. Hier. Gymnasium. Oh, kijk, een gym. Een gym. Oefenruimte is wel natuurlijk wel. Nee, je moet samen, al deze woorden moet je leiden tot een codewoord. We hebben ook slag en hol. Breuk. Stoomschip is het meestal. Dat zou schipbreuk kunnen. Maar Stoomschip, schipbreuk. Schipperen. Juist. Het is schip. Helemaal prima. Focus op Daniel. Die zit in mijn groepje, dus ik ben blij. Oké, wij gaan naar Rick. Ja. Je moet altijd voor het geld gaan. Nee? Ja, precies. We gaan voor het geld, hè. Maar we dachten, we zeggen dit als iedereen Oké, elkaar dan geven we aan jou. Dan gaan we voor het geld. Omdat jij het hebt geraden, mogen wij het pakken. Ja. Waar gaan we voor? 3 jokers, sowieso. Ja, kom. Oh, dat vind ik wel gemeen. Dat vind ik wel gemeen. Ja, maar dat is het spel. Kom, we gaan naar Rick. Ik heb een aanbod. €2000 voor de groep. Rattenbakken, joh. Of 3 jokers. Natuurlijk gaan we voor de jokers. Van harte gefeliciteerd. Oh my god. Jokertje voor de mol. En wat die €2000 betreft, zijn we het schip ingegaan. Gelukt? Hebben jullie niet voor jokers gegaan? Nee, we hebben een afspraak gemaakt, hè, jongens. Ja, dat is echt... Dit is zo'n heerlijke opdracht om terug te zien met de kennis van nu. Want je ziet het plezier in jouw ogen als het net in jouw kant opkomt. Ja. En dan het moment dat Soy zegt, maar dat is toch gemeen? Dat jij hem zegt, nee, en je geeft hem zo duur. Ik vind dat dus echt heerlijk om te zien. Ja, Soy, hoe kijk jij hier naar als je dit nu weet? Ja, ik dacht, ik ben met 2 jonge ventjes op pad die alleen maar aan het springen zijn. Want ze waren zo blij. Ze wisten helemaal van, we gaan dit doen, we gaan dit doen. Toen dacht ik, ja, we gaan dit doen, tuurlijk. Ja. En toen stonden we daar. Ja, nee, achteraf denk ik, ja, oh, potverdorie. Nou, en je speelt ook wel hoog spellen. Want je laat gewoon eigenlijk al, voordat de anderen het zeggen, laat jij het woord schip vallen. Ja. Deed je dat bewust? Ja, dat deed ik heel erg bewust. Ja, ook omdat, dat vond ik wel heel spannend. Omdat voorkennis is natuurlijk een ding waarop iedereen je dan ineens zo kan aankijken van... Wat zeg je nou? Ja. Maar dat ging echt perfect. En ook, dit is ook weer zo'n ding dat op beeld, als kijker zie je natuurlijk heel duidelijk dat ik dat woord schip zeg. Maar
in de chaos van dat moment. En weet je, ik zeg het één heel klein keertje. Sander, dan herhaal jij het. En dan Daniel. We denken allemaal dat Daniel het ineens geraden heeft. Ik denk het zelf ook nog steeds. En ik dacht toen alleen maar van, helemaal prima. Ik heb de uitkomst die ik wil. Namelijk dat wij hopelijk naar die jokers mogen. En alle ogen zijn op jou gericht. Dus dat was dan ook voor mij heel fijn. Win-win. Ja. Nou, de groep die laat dus op een gegeven moment Kaapstad achter zich... en reist de wijnlanden in onderweg naar Toelbach. In Serres, het hart van de fruitteelt, maken de kandidaat een tussenstop. Jullie gaan zo 1 voor 1 dit doolhof in, op zoek naar pakbonnen. Als er geld voor het oprapen ligt, dan wil ik natuurlijk als een van de eerste het veld in. Om dat geld te laten verdwijnen. Je moet wel zorgen dat je op tijd weer uit het doolhof bent. Anders lig je uit het spel met alles wat je bij je hebt. Ik ga op safe spelen door namelijk alles te zoeken. En dat dan in het begin te leggen voor degene die na mij komt. Die moet dan sterk zijn en die gaat in één keer, want die heeft al veel geld. Zodra Nabil met het briljante idee komt om gewoon in het labyrint te gaan grijpen... en die bonnen weer bij start neer te leggen... wil ik natuurlijk na Nabil erin. Zodat ik zijn bonnen ook kan laten verdwijnen. 1, 2... Ja, en dan ga ik bijvoorbeeld 3. 3, 4, 5, 6, 7. En dan jij als laatst. Ja, mijn opdracht is eigenlijk heel simpel. Ik heb voor €450 aan pakbonnen heb ik hier. Dus ik leg hem gewoon bij de ingang en dan kom ik weer terug. Ik moet ervoor zorgen dat die €450 van Nabil aan pakbonnen niet het labyrint verlaat. Oké, de tijd is begonnen. Wacht, ik ga nu eigenlijk even zo snel mogelijk op zoek naar knoppen. Ik weet dat als ik het labyrint inga en ik ga links, rechts, rechts, links, rechts en dan weer rechts, staat daar de vijand. En als die me ziet en ik ben af, ja, dan is dat natuurlijk niet mijn schuld. Ja, dan gaat de deur open. Welke deur gaat er nu open dan, joh? Recht voor je. Oké, zien jullie of daar een persoon... Ga naar rechts, ga naar rechts, ga naar rechts. Ja, hij komt nu hierheen. Ja, ik ben dus nu af. Maar je komt nergens anders heen. Nu is al het geld weg. Dit is wel veel geld. Ja, Jure. En dan sta jij... Je weet dat je vroeg dat doolhof in wil. Hoe krijg je dat dan voor elkaar? Ik denk door wel even de leiding te pakken. Dus bijvoorbeeld in dat moment dan geef ik een paar mensen hun zin. En toen zei ik gelukkig wel, kon ik tactisch zeggen van... en ik dan als derde en dan vierde, vijfde. Dus daar was ik heel blij om. En het was ook een leuke opdracht, want ik kon heel fanatiek doen... en uiteindelijk doen alsof jullie mij de verkeerde kant op hadden gestuurd. Ja. Dus nou, dat is wel iets wat mij... Het is wel een patroon wat mij opgevallen is. Oh, dat jij, namelijk het is heel slim, hè? En slinks eigenlijk wat jij doet. Want jij maakt steeds anderen mede verantwoordelijk voor jouw actie die mislukt. Ja. En dus is het eigenlijk die anderen hun schuld. Ja, dat was wel de tactiek. Ja, altijd even vragen en dan stemmen ze toch in. Want ik ben al daar en dan ben ik nooit de verkeerde. Heb je ooit overwogen om in de politiek te gaan? Nou, het zou wel passen, ja. Oké, nou goed. Op een ochtend vraag ik aan Daniel en Aniek... om de groep te behoeden voor iets dat toch te gebeuren staat. Oké, hier staat... Breng de badeend omhoog. Bovenop de berg staat een kistje. Daar zit €3000 in. 3, 2, 1, go! Goed sturen, jongens, kom. Echt iedereen wil, koste wat het kost, die badeend naar boven krijgen. Zodat we €3000 kunnen winnen. Zij schreeuwen wat. Bellen. Plus 2, 7. Plus 2, 7. Oké, jongens, laten we ondertussen met die eend naar de top. De eend moet naar de top voor €3000. Ja, maar nu staan we nergens. Zal ik dan hier blijven staan en dat nummer gewoon checken? Wie houdt mij mee? De rest mag wel wachten hier. Kom. Nee, we kunnen toch en rennen en kijken. Oké, is goed. Stiekem heb ik natuurlijk een hele andere reden om me echt compleet in het zweet te werken. Lopen jongens, we zijn er bijna, schatten. Kom op, laatste stukje. 30 seconden. We zijn er bijna. Bellen. Kom op, doorlopen. De eend moet erheen. Rennen! Zijn ze helemaal ervoor? Kom op, neerzetten. Yes, envelop. Een vraagteken. Dat is een vraagteken. Want ik wil boven die envelop met een vraagteken openmaken. Maak open. En
dat vliegtuig dat doemt boven ons. En ik denk alleen maar, oh my god, we moeten niet meekrijgen wat Daniel en Aniek tegen ons willen zeggen. 594, 5032, eindigt die mee. Openmaken? Ja, daar zijn ze. Ja. Ja. Oké, moet ik hem... Hey. Jongens, luister. Moet ik hem openmaken of niet? Ja, doe maar. Ja, doe maar. Openmaken? Vraagteken? Dan probeer ik een beetje chaos te veroorzaken, zodat ik met jullie toestemming de envelop kan openen en... Ja, nee. Blijf hey, als je deze envelop hebt, gaat jullie wel voor die 3000. Niet in de pot! En leef deze opdracht 0. Hallo? Nee. Maak het kistje niet open. Als je het kistje openmaakt, zijn we al het geld kwijt. Ja, dus je mag niet die vraagteken openmaken. Ik heb het gevraagd aan iedereen. Niet openmaken! Oh, totale teleurstelling, want wat hebben we toch ons best gedaan. Nou, hartelijk dank. Dan hebben jullie dus niks. Heb je voor niks die eend naar boven zitten lopen te duwen. Geen 3000 euro in de pot. En Aniek, het spijt me. Je was echt net te laat. Ja, krijg ik weer de schuld. Ja, jij kreeg echt de schuld. Ik had echt wel een beetje medelijden met je. Ja, maar je deed ook wel heel langzaam over de telefoon. Ik deed er heel lang over, maar dat vond ik er ook heel raar uitzien. Maar voor mijn gevoel is dat... Waren zij dan aan het praten of zo, waardoor ik dat zo... Nee, maar voor mijn gevoel ging het ook... Ja, het ging sneller, hoor, in het echt. Ik dacht zelf ook van zeg... Dat voelde zo. Ja. Jij stond met die telefoon in je hand. Je hebt je gewoon laten overrulen eigenlijk. Ja. Maar hij was zo iemand inderdaad te constant zeggen met de groep. Zo van, gaan we doen? Maar eigenlijk al zeggen, we gaan het doen, toch? Ja, dan maak je het gewoon open. Ja. Ook hier weer zeg ja, maar ik heb het aan iedereen gevraagd om open te maken. Ja. Waardoor je dus voor iedereen mede verantwoordelijk bent. Nou, ik was wel heel blij dat jij niet had gebeld op dat moment. Want dan hadden we al gelijk gehoord dat die eend niet naar boven moest. Ja, ik stond al een stuk eerder stil. En ik zei van, ik blijf hier staan. Ik ga dat nummer pakken. Ja, en wat die bad-eend nou precies betekende... dat kun je zo meteen na de uitzending vinden op wieisdemol.nl. Want daar hebben we wat informatie over. Oh. Maar eerst gaan we naar de volgende molactie. De opdrachten die worden namelijk steeds individueler. Maar saboteren onder het toeziend oog van medekandidaten... dat blijft toch het allerleukste, Jurre. Welkom. Dit is de kerk van Toelbach. Het is een hele bijzondere kerk. Want alle kerkgangers nemen hun eigen stoel mee naar de dienst. En elke kerkganger heeft zijn eigen vaste plek. En vandaag is het niet anders. Ik heb hier Marie-Louise. Ze maakt sokjes voor mini-katjes. Cat lady. Is zij een cat lady? Ik ben samen met Anke en wij moeten er eigenlijk achter komen wie de kerkgangers nou echt zijn. Zodat Ranomi en Daniel ze dan weer in de kerk op de juiste plaats kunnen zetten. Heb jij al mensen? Goeie mensen? Ja, ik heb mensen al. Ja. Oh, ik nog helemaal niemand. Gewoon baan vragen, naam vragen. Als je weet welke informatie Daniel en Ranomi nodig hebben om dit dus goed te kunnen doen. En what do you do for living? I own a restaurant. Oké. Weet je ook welke vragen juist niet nodig zijn om te stellen? En wat kind of restaurant? I can't tell you. Oh, it's just a restaurant. Yeah. Okay. And what do you do for living? Nothing. Nothing? Just enjoying life? Yes. That's very good. What a nice chair. Ja, en ik zit natuurlijk ook de hele tijd die porto gewoon lekker in te drukken. Zodat Anke totaal niet te verstaan is door dat ding. Wat is zijn naam bij jullie? Wat? Anke, we praten te veel door elkaar. Anke, hoe ziet de postbode eruit? What do you do for living? I'm a student. A student, oké. Ik heb hier iemand die werkt in de bibliotheek. Staat hij op de lijst? Ja, wie? Wat is jouw naam? Marley. En haar naam is Marley. Marley, ja. Jurre, we hebben een Marley. Laat haar vooral binnen. Hoe ziet ze eruit? Ze heeft iets gils aan en een witte broek. Succes! Uiteindelijk hebben Daniel en Ranomi 0 mensen goed weten te plaatsen. Dankzij mij. Dankzij Anke uiteindelijk nog 7 mensen. Dus echt goed gedaan, Anke. Zij zien toch gewoon al die beroepen en dan waar iemand moet zitten. Dus ik snap niet waarom dit dan voor hun zo moeilijk is. Anke. Wow,
ik voel me zo dom en ook voor de lul gewoon. Ja, dat ik dat niet door had. Ik dacht, je hebt je dag niet, je hebt er geen zin in. Ik dacht, laat maar aan mij over. Ik ga dit gewoon fixen. Want ik dacht al van, er komt niemand vanuit jou. Het leek wel alsof je er, dat had je dus wel door. Je had wel door dat jouw dacht, mensen dit ga ik gewoon doen. Hier ben ik goed in. Stop maar, ik ga dit doen. Maar ik legde niet het linkje van, oh ja, jij bent de mol. Jurre, dit was voor het eerste jaar alleen kon opereren. Hoe was dat? Nou, heel chill. Ik zat ook de hele tijd was het in groepsverband. En dat is gewoon echt heel lastig. En dit was dan eindelijk de eerste keer dat ik een soort van alleen kon opereren. En dat dus ook niemand kan checken wat je aan het doen bent. En ik merk ook wel ik zie ook dat ik er op een gegeven moment iets te lekker in zit. En dat ik nog op een gegeven moment ook heel erg grootmoedig mezelf ga omschrijven. En, maar dat is echt wel een risico geweest. Hebben jullie dat doorgehad? Dat hij zegt, die Marley heeft een gele... Nee. Hebben de kijkers wel echt gezien. Dat op dat bord stond dat ik mezelf omschreef. Nou, en ik vond het ook nog wel heel leuk om dan aan het einde in ieder geval met jou zo te doen alsof wij het echt wel goed hadden gedaan. En dat de fout wel bij de ander moest liggen. Dan stonden we een beetje te zeiken op die anderen. Ja. Ik vond ook dat we het best goed nog hadden gedaan. Met een rem erop ben je best ver gekomen nog. Ja. In het spookhotel helpt geest Katie de kandidaten bij het terugvinden van speelgeld. Dat geld kan verdubbeld worden, maar dat is iets wat het mol totaal niet ziet zitten. Hey! De opdracht in het spookhotel was echt huge. Want er was onwijs veel geld te verdienen. Namelijk €9500. Ik ben Katie. Ik haat dit, jongens. Ik wil jullie helpen het speelgeld van Nabil en Soy terug te vinden. Die angst van mij in het spookhotel, die was echt. Ik was echt super bang. Maar dat kwam er ook fantastisch uit. Want daardoor kon ik mooi in de buitengroep. En kon ik dus met die morsecodes klooien. Kort. Wacht, kut. Sorry, wacht. Kort. Nee, kut, sorry, ik ben het kwijt. Ik zat al mee te kijken. Waarom doe je dat? Het was kort, lang, omdat kort. ik dacht, dat net ging dat goed. Kijk, nee joh, komt goed. Nee, die woorden al tegelijk Gewoon mij volgen, dat komt goed. Ja. Ondanks dat jij, Daniel, me echt ontzettend in mijn nek zat te hijgen, is het me dus gelukt om het woord van Renomi anders door te geven. Denk ik. Wacht ervoor. LK, lang, kort. Klein. Oké, dus klein. Klein. Niet goed. Dat betekent dat de opdracht voor jou hier ophoudt. Je mag wel gaan zitten, maar je kistje neem ik mee. En hierdoor ontnam ik dus Renomi de kans om haar geld te kunnen verdubbelen naar €2500. Als ik vervolgens aan zet ben, komt het mij heel goed uit dat Soy niet helemaal eerlijk tegen me is geweest. Wat mij dwars zit, is dat jij ook een verhaal tegen mij hebt opgehouden, maar dat dat anders is dan wat Rick nu net zegt. En daarom kies ik nu voor mezelf en kies ik Joker. Een Joker. Vanavond had dus echt een ramp kunnen worden voor mij. Want er had €15.000 in de pot kunnen zitten. Maar ik kan opgelucht ademhalen. Het is €6800 geworden. Ja, sorry, dan gaan wij... door niet helemaal eerlijk te zijn, geef jij Jurre de kans eigenlijk om voor zichzelf te gaan. Ja. Nou, ik had wel het gevoel dat ik eigenlijk best wel eerlijk tegen hem was geweest. Nou, je liet wel een klein detail weg, natuurlijk. Ik had een klein detailtje weggelaten. Maar ik dacht eigenlijk, ik ga zorgen dat hij voor het geld gaat. En dan ga ik zorgen dat Anke voor het geld gaat. En dan ga ik een van die 2 jokers met hem delen. Dat was mijn plan, maar ik dacht, ik ga niet helemaal de waarheid tegen hem zeggen. En toen hij ineens echt voor zichzelf koos, dan dacht ik, oh, daar gaat hij weer. Daar gaat Jurre weer, die kiest weer voor zichzelf. En toen, zo zat hij gewoon in mijn hoofd. Als in Jurre die altijd voor zichzelf gaat. Dus ik dacht ook, ja, daar gaan we weer prima. Dit hoort erbij. Ja. Hoe kijk jij terug naar dit moment? Nou, ik vond dit ook wel echt een uitdaging. Omdat ik dacht, ja, ik ga sowieso voor de jokers. Want een mol gaat nooit voor geld. En ik dacht, hoe ga ik dat bij jou doen? Ons bondje. En op het moment dat jij dus een beetje dat halve verhaal naar mij ophield, was ik zo blij. Omdat wij waren echt wel close op dat moment. Ja. En wij hadden gewoon avonden op de veranda gezeten en gekletst. En je kwam op een gegeven moment zo dichtbij dat ik echt moeite kreeg met het liegen ook tegen jou. En op het moment dat jij een beetje met zo'n gaar verhaal naar mij toe kwam, dacht ik, oh gelukkig, het is voor jou ook een spel. En toen dacht ik, nou, nu heb ik ook gelijk een ingang om jou niet te vertrouwen. En
Ja, dat was voor mij zo'n opluchting. Je greep het met beide handen aan eigenlijk om het spel op die manier verder te spelen. Ja, en ik had gelijk een reden dus. Een soort van legit reden om voor de jokers te gaan. Ik kon Anke nog een soort duwtje in de rug geven om voor de jokers te gaan. Ja. En dus het was een goede uitkomst. Maar het was ook echt een breukje tussen ons. Ja, daarna is het wel. Zijn we 2 wegen opgegaan. Ja. Ik dacht goed, zo Nou, misschien dat het vandaag weer een beetje bij elkaar komt. Maar even naar Daniel, want jij staat erbij samen met Renomi als hij aan het klooien is met die morsecodes. Ja. Volgens mij is dat ook het moment dat jij denkt, dit is hem. Ik heb hem, ja. En jij bent vanaf dat moment alleen maar nog op je rug gegaan. Ja. Als ik het niet... Daarvoor ook al hoor. Maar na dit incident, deze molactie van hem... 100% elke keer op je rug gegaan. Ja. En dat was ook heel logisch, want hij vertaalde mijn morsecode naar een compleet ander woord in 1 keer. En hij wist van tevoren dat het 5 letters moest zijn. Want het was een woord van 5 letters. En andere woorden hadden andere lengtes van letters. Dus dat kan je alleen maar doen met voorkennis. En toen wist ik het zeker te weten. Ja, en ik weet ook nog dat jij toen... Op een gegeven moment toen waren we klaar met draaien. Toen stonden we bij het haardvuur. En toen kwam jij ineens naar mij toe. En toen, wat zei je toen tegen Ik zei klein, hè? Dat is het woord dat hij had gemaakt. En jij schrok je dood. Ik werd echt lijkbleek. En toen dacht ik, wat moet ik doen? En toen dacht ik, ik ga nu heel nonchalant doen... alsof ik dus heb zitten nepmollen als kandidaat. En toen dacht ik wel van... Ja. En Renomi, jij had niet hetzelfde dat je dat Ik stond erbij en keek ernaar. En als ik dan dat terugzie, denk ik... jeetje, wat ben je passief en onnozel. En dat ben ik niet in het echt. Maar ik dacht wel, het is 1 van die 2. Ja. Nou ja, en jij stond op dat moment natuurlijk ook op te letten... waar nog meer Ik stond lichten op aan alles te ging. letten en een beetje op Soy nog steeds te verdenken. En... Ja. Ik zei ook daarna nog van... Jij zei het ook meteen. Jurre heeft het veranderd. Ja. Jurre heeft het veranderd, zei ik nog tegen Maar Renomi. hoe meer jij... Ja. Hoe meer ik dacht, maar dan kan jij ook zijn. Ja, goed punt. Ja. Nou ja, alsof het prachtige landschap van Zuid-Afrika al niet indrukwekkend genoeg is... komen de kandidaten tijdens een jeep safari oog in oog te staan... met leeuwen en zebra's en giraffen. En de mol die hoopt vooral dat ze hem niet in het vizier krijgen. Ja. Jullie gaan zometeen een safari-rit maken. Maar voor het zover is, liggen daar 4 enveloppen. In 1 envelop zit €0. In de andere €1000. Weer een andere €2000. En in 1 envelop zit een vrijstelling voor de finale. Een opdracht waarbij de enveloppen gekozen moeten worden... dan staat natuurlijk echt iedereen op scherp. Omdat de mol weet wat er in enveloppen zit. Zal ik gewoon 2 doen? Gaan we meteen graaien? Ik wil het zelf pakken. Mijn focus lag eigenlijk helemaal niet op die enveloppen. Want ik wilde gewoon heel graag die fotowedstrijd winnen. En dan, die envelop, die komt later wel. Yes, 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 I see it. Yes. Op naar de Rhino. Oh, hallo. Oké. Yes. Soy, daarvan wist ik dat hij heeft meegedaan aan het perfecte plaatje. Dus ik dacht, die is sowieso beter met een camera dan ik. En is dus moeilijker om van te winnen. Can I explain maybe my concept to you? Yes. I want a really big butt from an animal. And I want a really small butt and something in between. Everybody loves asses, right? Toen ik uiteindelijk met mijn fotoreeks voor Chris stond... I think you actually did a really good job, and I did pick up on the butt theme. En hij toch best wel goed reageerde op dat hele kontjesverhaal. Dacht ik, misschien is mijn concept dus wel wat sterker dan gedacht. Jurre, je hebt een 8. En toen won ik dus. En dat had ik echt nooit gedacht. Maar toen kwam het volgende punt. Zou je jouw envelop willen ruilen met die van een medekandidaat? Ik zou wel willen ruilen. Die van Soy. Je hebt zoveel geluk. Wat? Oh my god, nee! Oh, ik zit in de finale! Ik koos natuurlijk die envelop omdat er door een vrijstelling geen geld in de pot zou komen. Terwijl er in mijn envelop €1000 zat. Ja, dat is best een hoop. Het is heel knap hoe je die foto's hebt gemaakt. Want je hebt oprecht gewonnen. Chris Fellows vond jou echt de allerbeste. Dus daar is ook niet in gemanipuleerd. Maar ja, het gevolg was wel dat jij dus moest klooien met die enveloppen. Je moest dus de juiste envelop kiezen. En vervolgens gaan acteren
Ja, wat ik dus niet kan. Laten we dat en ik wist ook dat... toen had ik dus gewonnen en ik wilde niet voor die €0 gaan... want ik dacht, dat vind ik dan te mollerig. Dus ik dacht, dan wil ik voor die vrijstelling. Maar ja, dan komt dat hele toneelstuk. En ik keek daar zo tegenop, ook omdat ik stond daar... Nou, de hele crew keek me zeg maar zo aan. Ja. En ik had natuurlijk jouw ogen die me zo aankeken van... nou, hoe gaat hij dit nou eens doen? En echt, nou, ik kon wel door de grond zakken. En normaal had ik zeg maar altijd een soort van reactie die je kon spiegelen. Zeg maar als we met z'n allen blij waren voor iets. En nu was ik blij? Gewoon in mijn eentje. Ja. Dus ja, ik voelde me ook zo alleen, zeg maar, op dat moment. Nou, dat was je ook best wel al een hele tijd, hè? Als mol. Ja. Maar goed, toch heel goed gedaan. De kandidaten die gaan abseilen. En onderweg worden ze gebeld door onze afvallers. Jullie gaan zo meteen 1 voor 1 abseilen. Onderweg krijg je 6 telefoontjes. Hallo? Hi, het is jullie vadermeid Saar hier. In een van deze 7 kisten zit €2000. Maar in welke? Om €2000 te kunnen verdienen moesten we 3 goede kenmerken onthouden. Namelijk vorm, maat en kleur. En deze kenmerken die ontvingen we aan de hand van telefoontjes tijdens het abseilen. Als ik op tijd het doolhof met de fruitkranten uit ben gekomen... dan kan je wel een kistje openen met een rondje. Aangezien we eigenlijk allemaal 6 telefoontjes zouden krijgen... hadden we het een beetje verdeeld. Dus Soy en Renomi zouden het meest letten op de eerste 3... en Daniel en ik op de overige 3. Ik wist dat Soy en Renomi sowieso 2 van de 3 kenmerken zouden horen. Dus daar wilde ik eigenlijk niet te veel aankomen. Als ik samen met mijn groepje €0 heb verdiend tijdens de roadtrip... dan kun je wel een rood kistje openen. Maar dat kenmerk, van dat we wel rood moesten pakken... daar wilde ik voor zorgen dat ze dat in ieder geval niet zouden meekrijgen. Niet iedereen van jullie heeft alle berichten gehoord. Maar dat kan ik me ook wel een klein beetje voorstellen. Jullie waren druk bezig om een rotswand van 60 meter hoog te bedwingen. Toen stonden we uiteindelijk voor Rick. En Daniel was een soort van aan het bluffen dat hij dingen had gehoord. Het was of een rondje of klein. Het was geen rondje bij die vraag. Nee, het was geen Vertel rondje. maar wat jij weet. Het is klein. Oké, jij de volgende. Dat was blauw volgens mij. Volgens mij heeft hij helemaal niks gehoord. Dus toen dacht ik, dit is mijn kans. Nabil, €0, niet rood. Wel blauw, dacht ik, maar dat weet ik niet meer zeker. Er is geen één keer het woord blauw genoemd. Ik denk dat ik het weet. Het is namelijk volgens mij de blauwe kleine. Ja, en toen kwam er een soort antwoord uit. We moeten een kleine kist hebben die vierkant is en blauw. En toen dacht ik, nou, dat is inderdaad een hartstikke goed idee. Daar gaan we voor. €1000 voor de pot. Is geen 2000, maar 1000 is ook voor de pot. Ja, en in plaats van dat jullie €2000 konden verdienen, verdienen jullie 1000. Daniel, ik merkte dat heel veel kijkers het toch wel heel verdacht vonden... dat jij aan het abseilkoord hing, ineens hoogtevrees had... en in het vliegtuig nergens last van. Was dit gespeeld of Nee, echt ik was echt doodsbang. Ja. Nee, ja, ik heb hoogtevrees, maar niet in een vliegtuig. Maar wel als je van een rotswand aan een heel klein touwtje moet gaan naar beneden. En de telefoon gaat ook nog eens een keer. Doodeng, ja, zeker. Ranomi, als jij alle telefoontjes had opgenomen... had jij natuurlijk gehoord dat die meneer naast mij... een beetje lulkoek aan het verkopen was. Ja. Alleen ik was na 3 telefoontjes al beneden. Ik ging zo snel naar beneden. Zoals een ware sportvrouw betaamt, was jij sneller dan het licht. Het had je misschien iets meer informatie kunnen geven. Dat is toch wel jammer, maar ja, goed. Je hebt er wel van genoten, dat zag ik. Toen wel. Nu hier zitten iets minder. Maar ja. Nou goed, na het vertrek van Soy spelen de 3 finalisten... Ranomi, Daniel en Jurre nog 1 allerlaatste opdracht. En zoals de titel van de opdracht al doet vermoeden... van ruilen komt huilen. Uiteraard was ik voor de allerlaatste opdracht ook toch weer allerbest zenuwachtig. Ik was eigenlijk al heel erg blij dat ik achter kon zitten. Ik dacht, chill, want dan kijken jullie in ieder geval niet naar mij. En als spulletjes zo naar achter waaien, kan ik het zo hop loslaten.
is hij? Ligt hij bij jou? Oh, is hij in de tas? Ik voel in mijn gezicht. We moesten echt oprecht zo hard lachen. En gewoon alle ontlading, ook denk ik van het mollen of zo, kwam er een beetje uit. Ik heb gewoon heel erg genoten van hoe blij we met z'n allen waren. Finalisten, wat zien jullie eruit? Ik denk dat Anke pijn aan de ogen zou krijgen van deze outfit. Mijn outfit klopte niet en we wisten al dat die van Daniel niet klopte. Ranomi had überhaupt niks aan. Dus we hebben gewoon totaal geen geld verdiend. 0 euro in de pot. Ik ben net zo'n boerinnetje met zo'n is goed, Lonneke. Dat mag gezegd worden. Jullie zien er nu echt wel finale waardig uit. Ja, Anke? Ja. Absoluut. De duim op van Anke. Geld werd er met deze opdracht niet verdiend. Maar huilen van het lachen is ook wat waard, toch Daniel? Zo, zeker. Ja. Geweldig. Zegt de eindstand van de pot, inclusief die 600 van Jurre, is 11.650 euro. Mooi bedrag. Wat ga je ermee doen? Daar heb ik even over na kunnen denken. Ik ga een deel geven aan de Vereniging voor Onderzoeksjournalisten. Om jonge journalisten eigenlijk het onderzoeksgebied op te gaan. Om een beetje dat te stimuleren. En ik zou graag allemaal kandidaten heel graag mee willen nemen voor een etentje. Dat vinden ze sowieso. Hoe vind je dat Jurre het heeft gedaan? Ik ook nog even nemen. Jurre is echt... ik heb natuurlijk alle afleveringen gekeken. En ik denk dat ook een groot deel van de kijkers heeft Jurre doorgehad. En wat zo gaaf daaraan is dat verder had niemand hem door in de groep. En dan heb je het voor mij echt zo goed gedaan. Een van de beste mollen ooit. Omdat je zo opzichtig hebt lopen mollen. Zo duidelijk. En de hele tijd onder de radar bent gebleven. Ja. Echt. Ja. Maar het is echt heel knap ook voor een vrij extrovert persoon als jij om dan te gaan mollen zonder dat het opvalt. Het is echt, je hebt het echt heel listig gedaan. Even nog een applaus. Ja. En nog even ook nog een compliment aan jou, Daniel. Want jij bent de enige die op die 20e vraag... wie is de mol in het hele seizoen Jurre heeft ingevuld. Ja. De rest niet, dus ook voor jou. Ja. Er waren ook verborgen aanwijzingen dit jaar. Die staan op de site wieisdemol.nl. En daar vind je ook nog extra molacties van Jurre. Jurre, ik zei net al, je was een van de listigste mollen die ik ooit heb gezien. Ik heb er ontzettend van genoten. En zeker ook nu weer al die beelden. Het is genieten met jou, ook met hoeveel plezier je het hebt gedaan. Ik vind dat je het binnen deze intelligente en fanatieke groep uitstekend hebt gedaan. Mijn petje af voor jou. Dankjewel. En hoe listig Jurre was, gaan jullie nu zien. Nu krijgen we dat. Hallo? Met de mol? Ik denk dat ik wel een mol ben geweest waarvan ik dacht dat ik het zou zijn. Dat zo ver mogelijk kunnen kijken tot welke gekke dingen je allemaal kan doen. Dat lijkt me leuk. Al ben ik denk ik wel wat minder lief geweest. Ja, maar jongens, wacht. Mag ik even inbreken? Sommige vragen zijn echt gigantisch moeilijk. Daar gaan we nooit uitkomen. Er zijn 2 dingen. Ik ben geen steek verder gekomen en ik ben het geld kwijt. We krijgen allemaal mensen binnen, we hebben geen idee waar ze heen moeten. Op zich is dat precies jullie taak. Ik ben echt wel iemand in de groep geweest die altijd voor zichzelf ging. En soms leek het wel alsof ik de enige was, weet je wel, die voor jokers ging. Oh, Jurre gaat weer voor de jokers. Jullie zijn de winnaars van de 2 jokers. Gefeliciteerd. Ik ben eerlijk tegen je geweest. Ja, maar nu op jouw ding staat er eerlijk met een vraagteken. Ja. En daarom kies ik nu voor mezelf en kies ik joker. Doe je het echt? Maar ja, ik moest gewoon tactisch zijn. Ja, ik moest gewoon altijd voor mezelf gaan. Een joker. Dat is een joker voor Jurre. Ik denk, mijn voornaamste tactiek was echt een groepsspeler zijn. Jongens, even recapituleren, dat jullie zien wat ik doe. Kijk, dit is dus de A,
Zo, en de man met het hoedje. Check. Fantastisch. Ik ben dan het meest veilig als ik in ieder geval iedereen het gevoel geef dat ik in dienst van hun sta. Fantastisch. Ja, sowieso. Zodat echt alles een groepsbeslissing is en ik niks alleen opereer eigenlijk. Jurre heeft altijd met minimaal iemand gecheckt. Ja. Waar gaan we voor? 3 jokers, sowieso. Ja. Kom. Steert, jullie hebben 3000 euro. 5-0-3-2. Een vraagteken. Moet ik hem openmaken of niet? Ja, doe maar. Ja, doe maar. Nee! Ik denk wat ik goed heb gedaan is ervoor hebben gezorgd dat mensen mij niet verdenken. Jurre, als jij het bent, dan ben je de best, man. Ik denk dat dat wel goed is gegaan. Dat jij dit tegen me zegt. Maar en mag je dit? Heel lekker, Jur. Hou dibbers. Love jullie. Ik vond het echt een waanzinnig avontuur. Waar zijn die voor elkaar? Ja, schat, ik zie ze. Ik ben daar helemaal geweest. Wij zijn daar helemaal geweest. Zoeken. Super hard aan het zoeken. Wacht, ik ben nu echt heel goed aan het zoeken. What do you do for living? I'm a student. A student, oké. Ik heb hier iemand die werkt in de bibliotheek. Laat me er vooral binnen. Hoe ziet ze eruit? Ze heeft iets geels aan en een witte broek. Ik vond het ook wel echt heerlijk om, jullie gewoon zo te pakken. Ik ben toch wel door in de volgende ronde. Waarom zou ik zweten? Zijn we weer buiten. Mag ik een heel hartelijk applaus voor al onze kandidaten en natuurlijk onze finalisten. Hier zijn Jurre, Daniel, Ranomi en alle andere kandidaten. Komt-ie! Kijk, daar gaat de champagne eraf. En terwijl het feest hier doorgaat, kan ik alleen maar zeggen dat het spel is gespeeld. De mol is bekend. Bedankt dat jullie het hele seizoen weer zo volop gekeken hebben. Wij gaan weer ondergronds. Hopelijk tot volgend jaar. En nog een heel mooie avond. Dag allemaal. Bedankt.